van Mechelen is bezieler van het project La Biomista, waar hij samen met de stad Genk in Zwartberg een kruisbestuiving tussen kunst, biodiversiteit en multiculturalisme ambieert. Je kunt je de vraag stellen waarom dat we eigenlijk altijd hebben over de kip of het ei en waarom dat niet uitvergroot wordt naar andere vogels. Ik denk dat dat antwoord heel simpel is. Omdat de kip zich zo over de wereld verspreid heeft en zich zo kort bij de mens genesteld heeft, dat dat eigenlijk het diertje is dat ons die meeste vragen laat stellen. Elke cultuur heeft zijn eigen kip ontwikkeld. Met geen enkel ander dier gebeurde dat zo sterk. Wat volgens hem het grootste struikelblok is, is wanneer men de nationaliteit van de kip probeert te bewaren. Daarin ligt de eindigheid van ontwikkeling die uitmondt in monocultuur. En ik als kunstenaar, ik geloof niet in monocultuur. Ik geloof in multicultuur. Daarom noem ik het ook La Biomista. Letterlijk gemixt leven. Voor mij is gemixt leven essentieel. Omdat dat evolutie weergeeft. Als ik denk aan mijn verleden, denk ik niet zozeer aan het zwarte, maar denk ik vooral aan de energie. Omdat de mijncultuur heeft er altijd voor gezorgd dat heel veel culturen samenkomen. Zwartberg ziet hij dan ook als een unieke plek met een unieke energie. Hier wil hij verstedelijking en agrarische ontwikkeling samenbrengen. Zo staat hij mee aan de wieg van een nieuwe, groene stad. Een stad die ademruimte nodig heeft. En dat heeft hij hier gevonden. Daarin ligt de unieke waarde van de locatie. En dat kun je niet in New York, dat kun je niet in Shanghai, maar dat kun je wel in Genk. Koen van Mechelen, passie voor kunst.